Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal, fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijk nieuws gaat over een nieuwe stap voor het algemeen pensioen. En dat gaat over de werkzaamheden die de partij MAN al sinds 2016 aan het verrichten is om te komen tot een wetsvoorstel voor een algemeen pensioen. Deze algemene pensioenwet is nu klaar voor behandeling. Dat heeft de leider van de MAN-fractie, Giselle McWilliam, gezegd. Er zijn alle vragen die parlementariërs daarover hadden, die zijn beantwoord. En nu kan het behandeld worden. Het is een belangrijke wet. Volgens McWilliam misschien wel de belangrijkste wet voor de arbeidersklasse op Curaçao die ze hebben kennen na de arbeidshervormingen van 1969. Want er zijn momenteel ongeveer 40.000 werknemers op Curaçao die geen pensioen hebben voor de toekomst. En er zijn natuurlijk heel veel mensen die alleen maar leven van een minimaal pensioen. En daar moet iets aan veranderd worden. Dispuut tussen het ministerie van VVRP en Watertaxi. Nou, dat dispuut is ontstaan nadat de vergunning zou zijn ingetrokken. Vorige maand is de Watertaxi op Curaçao begonnen. Maar het ministerie van VVRP was het niet eens met de plaats van de Watertaxi. Die moest worden gevonden nadat er kerstmisactiviteiten op de oorspronkelijke plaats werden georganiseerd. Daarop heeft minister van Economische Ontwikkeling Rui Sandro Seintje ingegrepen. En eind van het liedje is dat de Watertaxi gewoon door kan blijven gaan. Dat er dus enige tijd ontevredenheid was en onduidelijkheid met het ministerie van VVRP. Maar minister Seintje zegt het is een economische activiteit die moeten we blijven ondersteunen. Dus wat dat betreft is het goed nieuws. Raffinaderij blijft mogelijkheid. Dat heeft de directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Richard Doornbos, gezegd. Hij begrijpt dat er natuurlijk wordt gesproken over een energietransitie. En ook Curaçao moet dat overwegen en volgen. Maar dat is een proces dat tijd kost. Misschien over 10 tot 15 jaar kan Curaçao zelf overwegen om over te stappen op het gebruik van hernieuwbare energie. En dit exporteren wellicht. Maar tot die tijd zou het niet slecht zijn als de raffinaderij weer gaat draaien en een belangrijke economische bijdrage aan ons eiland kan leveren. Volgens Doornbos is alleen afhankelijk zijn van toerisme, of voor een groot deel afhankelijk zijn van toerisme, economisch niet verstandig. Vraagtekens bij goederenhaven Bonaire. We gaan even naar Bonaire toe, want er is nader onderzoek nodig naar de schade die de aanleg van een goederenhaven op Bonaire kan toebrengen aan de natuur. Bovendien zijn er twijfels of de nieuwe haven wel voordeel oplevert voor burgers. En dat blijkt uit een second opinion van het Centraal Planbureau dat de eerdere maatschappelijke kosten-batenanalyse tegen het licht heeft gehouden. Hierover heeft minister Christiane van der Wal, de Nederlandse minister van Natuur en Stikstof, aan de Tweede Kamer geschreven. Zij stelt dat het Centraal Planbureau een aantal belangrijke omissies benoemt in de MKBA, waaronder het ontbreken van indirecte economische effecten en het niet in kaart brengen van extra schade aan de natuur door toegenomen cruisepassagiers. Dus er moet meer aandacht komen voor de mogelijke schade die de goederenhaven op Bonaire aan de natuur toebrengt. De minister wil dat er duidelijkheid over komt en ze heeft aangekondigd hierover met het bestuurscollege in gesprek te gaan. Vergunning op tijd aangevraagd. Dat gaat over de groep die gisteren op Curaçao kwam. De religieuze groep United in Christ. Die kwamen per cruiseboot naar Curaçao. Een man of 30, 40, misschien 50, gekleed in paarse t-shirts. Die zijn rond het eiland hun boodschap gaan verkondigen. En er waren wat vragen over. En de Extra meldt vandaag dat de vergunning voor deze manifestatie op tijd is aangevraagd. Ze waren eerder ook in Aruba geweest. Daar hebben ze ook verschillende interviews gehouden. Ze vinden dat er meer moet worden gekeken naar de uitleg van de Bijbel en hoopt Curaçao daarmee te kunnen helpen. PAR viert 30-jarig bestaan. En dat werd gisteren groots gevierd. Dat gebeurde 's ochtends met een eerbetoon aan oprichter Miguel Poirier. En aan het eind van de dag vond er een groot feest plaats bij de Sede aan de Fokkerweg. En tijdens dat feest waren er onder meer toespraken van voorzitter Michael Berry en ook van de leider van de PAR Quincy Girigori. Er was een korte religieuze dienst, maar het eind van de avond stond in het teken van een optreden van Icons.
En u ziet op de beelden dat het een gezellig feest is geworden voor de par die haar 30-jarig bestaan heeft gevierd. Caracas Bay weer opgeknapt, positief nieuws. Vorige maand, iets meer, 2 maanden geleden, werd duidelijk dat de situatie bij Caracas Bay slecht was. De mooie palapas, de bankjes, de plek was niet in goede staat. En dat betekent dat de mensen die daar graag komen niet konden zitten. Slecht voor het toerisme. Minister Pik Pissas begreep dat het een probleem was en hij ging op 2 november kijken. En nu, 5 weken later, is het helemaal weer opgeknapt. Caracas Bay is vandalisme bestendig, wat betekent dat de bankjes die zijn opgeknapt en de tafels en de palapas niet makkelijk vernield kunnen worden. Dat is helaas nodig, maar het ziet er weer mooi uit. Even naar deze break en dan hebben we meer nieuws voor u. Tanto pergunta do censo 23, a lista de perguntas do censo está extenso. É dado não coletar por ajuda de meu tomo de decisão na benefício de nós habitantes, nos bairros e nos país. CBS está pedindo boa cooperação, dia cada 10 anos. Nós está apreciar que você terá tempo para contestar a pergunta do censo 23 de maneira abrir. O processo é relativamente fácil se você cooperar. Nos enquestadores tá bom de trem e tá honra boa privacidade. Tá suma dados de tua família e usa não coletivamente. Pergunta não tá vai tocante habitante não de casa de família e tocante não vivienda. Família cooperar, saco censo 23 tá para vista total e anônimo. PCI é família que tá cooperar. Abo também? Pa nossa com nos tá. We beginnen met een bericht dat we binnen hebben gekregen over 7 huiszoekingen vanochtend op Curaçao. Die huiszoekingen vonden plaats onder meer in Buena Vista en in Vichy Marchena. Er waren politieagenten uit Bonaire en Aruba overgekomen om te helpen bij de verschillende huiszoekingen die onder meer door het Atraco-team hier op Curaçao werden uitgevoerd. Er zijn mensen gearresteerd en er zijn heel veel spullen in beslag genomen bij de huizen, waaronder een enorme hoeveelheid airco's. Het lijkt erop dat hiermee een bende die betrokken was bij vele diefstallen een slag heeft toegebracht. Nadere informatie volgt nog, maar in ieder geval was het een grote gecoördineerde actie vanochtend op Curaçao met 7 huiszoekingen. Dan gaan we naar een samenwerking tussen Teatro Bulabanda, Carrying Narratives en Empowerment op Curaçao. Het gaat over het project Move Junto. En daarover spraken we met Jursen Hermanes en Ralph Winet. Dat zijn 2 jongeren die bezig zijn met het verzamelen van mensen om gezamenlijk een voorstelling op de podia te brengen, waarin verhalen worden verteld over het vaderschap. Het is een breed onderwerp, maar het gaat erom dat jongeren en ook wat minder jongeren, mensen die al wat ouder zijn, bij elkaar komen en verhalen creëren over het vaderschap. Wat het zich precies inhoudt, dat legt Jursen Hermanes uit. Nou, het project gaat eigenlijk over vaderschap dus. We hebben het project Move Junto genoemd, waarin we eigenlijk nu op Curaçao bezig gaan met vaders. Het project bestaat eigenlijk uit professionals die samen met vaders in 4 verschillende disciplines verhalen gaan vertellen. En uiteindelijk het doel van het hele project is uiteindelijk om verhalen te vertellen door middel van theater, poëzie, muziek en dans.
verhalen over het vaderschap of hoe breed is het? Het gaat dus over het vaderschap. We hebben voor dit thema gekozen omdat het voor mij ook een persoonlijke motivatie is. Dus we willen echt dat vaders eigenlijk participeren om hun verhalen te vertellen. Maar daarnaast hebben we het ook breder gemaakt waarin jongeren of mannen ook kunnen meedoen. Want je kan als jongen ook een zoon zijn van een vader. Dus we hebben het nu ook voor het breder publiek. Persoonlijke motivatie noem je al. Kun je dat uitleggen? Ja, bij mij persoonlijk gaat het over dat ik voor een deel van mijn leven zonder mijn vader ben opgegroeid. Mm-hmm. En toen ik mijn vriendin leerde kennen, toen kwam ik bij haar eigenlijk in een gezin waarin een vader en een moeder wel er was. Mm-hmm. En dat was eigenlijk voor mij ook heel erg confronterend. Dus zo kwam ik uiteindelijk tot de realisatie dat ik wel een vaderfiguur in mijn leven mis, omdat haar vader kwam naar mijn show en dan gaf hij van een hele mooie show. En dat miste je met je eigen vader precies. Dus vanuit daar, dat is eigenlijk mijn persoonlijke motivatie waarin ik realiseerde dat eigenlijk een vaderfiguur er moet zijn voor het kind, om natuurlijk het kind te begeleiden in zijn of haar identiteit, emotioneel, mentaal en fysiek. En dat is eigenlijk mijn persoonlijke motivatie. En vorig jaar toen we hier waren op Curaçao, toen kwamen we erachter dat eigenlijk de stereotype vaders, dat eigenlijk heel erg meevalt. Omdat we heel veel vaders zagen met hun kinderen lopen op straat. Dus het cliché is niet altijd waar? Exact. En ik denk dat het voor ons ook is nu het moment om de vaderschap te vieren. Het heeft natuurlijk beide kanten en ik denk dat we die twee eigenlijk naar elkaar toe moeten brengen. En jijzelf, je noemde verschillende disciplines, je bent zelf danser? Klopt, ja, ik ben zelf danser, choreograaf, docent. En dat doe ik allemaal in Nederland. Dus in Nederland dat is eigenlijk mijn carrière. En voor de rest probeer ik eigenlijk projecten zoals dit te doen, waarin ik een brug kan bouwen tussen Nederland en Curaçao. Daarna spraken we met de dichter Ralph Winet en we vroegen hem wat de mensen kunnen verwachten als ze zich aanmelden voor dit project. Nou, ze kunnen eigenlijk verwachten een best wel intensieve maakproces, waar eigenlijk hun eigen stem als maker ook gehoord gaat worden. Dus de intentie is, het is niet per se alleen les en theorie, het is eigenlijk vooral dat hun ook als kunstenaar gezien worden en dat ze ook vanuit de eigen ervaring hun verhaal kunnen vertellen. Dus het is vooral, wij geven daar tools in, artistieke guidance in, dat hun eigenlijk via die middelen, via die verschillende disciplines, hun verhaal kunnen vertellen. Gaat het om zoeken jullie mensen die altijd al iets hebben willen doen met hun, op het gebied van kunst, maar er nooit toe gekomen zijn? Of gaat het dus ook echt om mensen die nieuw hierin zijn? Ik denk dat we openstaan voor iedereen, maar zeker voor mensen, op Curaçao hebben we dat ook heel veel, mensen die affiniteit hebben of die het wel eens doen als hobby, maar vaak de gelegenheid niet hebben om het compleet als het ware in overgave te doen. Dus zeker die mensen zijn echt welkom en ook, het wordt ook een soort katalysator om hierna door te gaan, denk ik. Meer informatie over het project kunt u vinden op Facebook en Instagram onder de titel Carrying Narratives. Daar vindt u een inschrijfformulier en ook informatiemateriaal. We vroegen Ralph Winet tenslotte nog om uit te leggen waarom mensen dit moeten doen, waarom ze mee zouden moeten doen, wat er goed aan is. Nou, voor mijzelf is het ook zo dat kunst is en dit soort trajecten is ook de plek waar ik mezelf heb gevonden. Het is ook vaak een veilige ruimte waar je taboes en stigma's kan doorbreken. Dit soort ruimtes die hebben mij ook echt gevormd. Dus ik zou zeggen, je kan alleen maar iets eraan winnen. En het vaak katalyseert het ook naar de volgende voorstelling. Of ontdek je ook eigenlijk dat het echt je passie is. Dus de intentie is ook dat mensen hun eigen kunstzinnigheid een plek kunnen geven, maar vooral ook hun eigen verhaal. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Ik wens u een heel prettig weekend. We zijn er maandag weer met het laatste nieuws en ik hoop dat u er dan ook weer bent. Het allerbeste, tot ziens, dag.